De zinnen hier het duurt dreig, maar kamerheren toch wel wat terug in, wat wazig, maar soms ook even wat beter. En joen en vannacht, heb ik nog wel een aantal opklarings, maar vannacht staat er gewoon weer meer bewolking en dan hebben we kans op een bui of een buiken. En verder is een temperatuur om bij de 3 of de 4 graden heen. De wind komt vannacht uit het oosten of noordoosten waai en die wind is matig, maar in het kust- en waardgebied vrij krachtig. En verder op de provincie net een al te sterke wind. Morgen bewolking. Ja, ik denk dat het zin het op een eind regent. Die zou er wel eens net bij komen kennen. En verder hebben we een buiken, maar de blijft het ik bij net al te volle onwetter. En de temperaturen morgen ik denk dat we uitkomen om het bij de 8 of de 9 graden heen. Maar het viel morgen kouder aan, volle kouder. En het komt door de sterke wind, die komt uit het oosten en het noordoosten. Ik denk meest noordoost en die wind wordt matig en vrij krachtig, maar in het kust- en waardgebied krachtig, krijgt 4 van 6. Ja, en dan krijgt het water wat een kil karakter. In de joentijd, in de nacht, klaart het letter op. Dan wordt het dik droog. Temperatuur om en bij de 0 op een soort plakken frost onder groen. En dan zet het terug naar het vooruitzicht. Tonge, een mooie dag, flink wat zinnen. Ja, hoe daar is aan 9 graden, in de nacht -1, steeds maar wat lichte frost. Het is ik nog altijd begin april en dan kan dat. En zorgen we dan naar de vrede, hoe daar nog droog waren, in de joentijd al rein, sneeuw. Ja, een aantal winterse buien, maar kans op hagel en meestentijds bewolkt. De temperatuur laat op sneeuw liggen, zo'n zo'n graden. En dan is het in één keer weer koud voor de tijd van het jaar. Hoe het verder komt met het Peerske weekend, we met de maan, maar weer even in het waarschuwen.